café. Als dat misschien een meneer, dat zijn oude mensen. Dat is hobby voor oude mensen. Oh ja, natuurlijk. Die mensen zijn er mee bezig, hè. Dat is ook mooi daar. Een hobby voor oude mensen. En zij zal... Heb ik zien. zij zal... Ja, may nag-golf. Yan siguro yung bagong hobby namin, mag-golf. Hello! Happy Mother's Day! Hello people! Kami kan je video maken als je bent mooi. Hi! Dat doe nog zeer. Oh, ik heb het ook gezegd. Ik moest van Inge gisteren die plaster eraf halen. Oh nee, deze morgen. Is dat niet exclusief voor de golfers, Giwon? Ik denk dat het steur is. Wat is het? Ja, vis die erop zit. Ah ja, dat is een vis daar. Ja, zwarte. Ja, kijk daar. Ik denk dat dat lekker steur is. Ja, ja. Ik zie het, doet niet zoveel Lekker lawaai. steur. Die non daar niet in laten springen, hè? Als je die loopt doen, je springt erin, dan kan je niet laten doen. Kan ook zijn. Hindi kami makapasok kasi bawal pala ang aso dito sa loob ng golf place. Bawal. Kaya balik na lang kami next time. Yan. Pwede mo dyan i-charge yung auto nyo. Electric auto. So, hindi kami nakapasok doon sa golf country. Kaya maghahanap kami ng ibang pwedeng makakainan. Kasi bawal ang aso doon. Pixie? Bawal siya. Bawal si Pixie. Bawal ang aso. Kaya maghanap kami. Si Pixie. Hey, dat is niet waar. Yeah, that's good. That's Weer class. kaas moeten we zijn. Ik kan hem Oh, andito na naman kami sa ibang restaurant. Tingnan natin kung pwede makapasok si Pixie. Ang ingay ng aso namin. Yun. Diyan kami, babalik kami sa Kasburin. Dito kami sa Kasburin. Nas Pixie. Hello, Ella. Pixie. Pauwi na kami pero si Pixie ang ingay. Ambit siya lost dan. Ang ganda ng halaman nila. Das echt. Hey, de laatste. Allee, dansa. Dan top dit. Hello. Dia mag ni. Ali, Huh? dansa. Gender. Pauwi na kami. Tapos na kami mag-drink, uuwi sa bahay, tapos babalik ulit mamaya-maya para sa dinner. Gagawin muna namin in the auto. Maar kom naar de auto, dan maak je een lolly op. Kom naar de auto, dan maak je een lolly op. Uwi muna kami sa bahay kasi gagawin muna namin yung homework ni Ella kasi nakalimutan namin gawin kahapon. Bukas school na nila. So, pauwi na kami sa bahay. Yan na naman si Pixie ang ingay-ingay. Hi, Pixie. Hey. Ay, ni. Parang may ang Ella. Happy Mother's Day, Ella. You've been to, Omdat dat modder.
Even talk to mother van Pixie. Happy Mother's Day van Pixie dan. Allee, zeg maar tegen mij, Happy Mother's Day, mama. Happy Mother's Day, mama. Mama, mama, mama. Elboy, Wa. what do you there? Ay, ne. Nasinok na. Stop. Diyan ako, yan ako. Ay. Hi. Dito din may ano, sarado ata. Shopping center. Ngayon, pupunta kami sa restaurant na aming kakainan for Mother's Day. Yan. Dito marami din kumakain ng KFC pero ayoko na mag KFC.
Maar allee, bij ons is dat Valderij en daar zit dan die Bellerij. En dus je zit daar aan vast. Ja, ik ligt wel hier, dit kant is wel helemaal neer en zo denk ik wel aan die kant is juist nog gewoon afletten. Er zijn al die dingen soms aan die heren, hè, bij toerie reizen. Ella. Is Dolores na slapen in Pilipina din ka? Nu wel, hè? Ah ja, dat is na si Surgeon. So, 8 pa. Kakain na muna kami. Ik weet dat niet. Taimas. Tapos na kaming mag-dinner. Diyan kami nag-dinner sa... Saan ba yun? Pizza Italia Resto.